Ja, ik ga een paar pakketjes. Die moet even op het bus, want ik ga wat dingen op Marktplaats zetten. Je bent qua vroegie mijn kantoor en dan ben je wat ding waarvan ik dacht van, hey, je begint toch op te roemen. En dan ben je wat ding waar ik van dacht van, hey, dit kan op Marktplaats, dit kan wel even verkocht worden. Geweldig. Ik ben heel vaak weer iets tegen hier en ook vaak een pakketje voortbrengen wat. Maar nu wie ik hier juist randje toevallig echt trots steegje en dan ben je per man bezig hier. Maar deze tuntjes die je mis, joh, deze tuntjes. Ik ben met de stadstuntjes bezig. Ja, ik zie het. Deze hebben we geadopteerd. We ergen dus blauw dat het al hier stien is en dit doen wij Prodeo, met z'n treien. Dus we maken alles green in stad. Moest van het voorjaar nog een keer komen, dan zou het hartstikke mooi staan al. Ja, dan wordt het alweer... Dan komt het hartstikke mooi in bloei en in kleur al hier. Dus Ja, dat hoort meneer de Helting. vergroening van de stad, dat is belangrijk. Ja, Fietsen in de fietsenstalling, het is gratis en net je deel zetten. oké, maar dan willen we eens hoe de fietsen hier wat Ja, die wilt. fietsen zetten die overal in aan. En dat mag we net willen. Hey. Er is een gratis fietsenstalling in de stad, kost helemaal niks. Nee, hè, want ik heb het een beetje mis. Of, Je hebt een beetje mis, want dan juist al die mooie geveltuintjes net en het mooie green hier in de stad. En er komt steeds meer bij, maar dan zou het mooi zijn dat iedereen ik de fiets een beetje op plaktel zet eens een keer en dat de mensen het wat waarderen. Net al in troep erin gooien. Het is een sigarettentroom, maar... Ja, maar kort, er komt wat naaie groen bij op en dan is het weer een feestje. Nou, en zo ga ik de haanjas tegen oppakken, Ja. waar het bij de neus horen. Ja. Nou, en dat is ook een feestje. Dus als we maken dat we bezig binnen, jongen, hebben we gewoon een feestje in de stad. Ja. En dan kan de toerist maar komen. En daar is gewoon blij van. Ik ben elke dag blij. Elke dag. Oh, mooi, bedankt. Nou, de pakketjes zijn weer afgeleverd. Oh, ik zie ook nog een collega hier. Ja, hij kan Lumix ook wel. Is dat hetzelfde? Nee. Nou, het is niet hetzelfde. Nee, als je mijn logo ziet, je gaan we met een donker logo. Oh ja. Ja, wat maak je ook kiekjes van? Oh, van alles en nog wat. Ben je toerist of ben je hier? Nee, ik woon hier. Oh, zo. Je maakt samen toe eens even een foto. Voor de historie? Nee. Eet smakelijk. Dank je. Oh, ik maak een video Waarvan? van de meesten in het oud. Oh. Ja, hier ben ik meesten in het oud. Nou ja. Wat hebben we erop? Ik ga er boterham maïsius. Oh, het zie is. Oh, lekker. Ja. Wat is er erop? Acties. Acties. Oh, lekker man. Nou. Je gaat vakantie denken, of niet? Ja, vakantie. Ja. Nou, bevalt het wat, de vakantie? Ja hoor. Ja? Je dacht neem je een jouwtje in? Ja, even struinen. Of kom je mee bij? Nee, we komen zelf weer tekort stillen bij. Oh ja. De tillen. Ja, de tillen. Ja, oh, dat ben ik wel geweest, ja. Is dat een beetje leuk in de tillen, of niet? Nou, net zo volle beleven, maar ja. Nee, dat is weer, maar ja. Ja. Nou zeg ik ook correct op Marktplaats dat ik nou weer wat verkocht hier. Een mengpaneel. Heel grappig, want ik hier het mengpaneel had volgens mij, nou, 3 of 4 wielen kocht. En er weer ook gewoon zelfs meer yield worden. Dat is echt wel iets nou, vond ik bijzonder. Hij net zo vaak, hè, dat je op Marktplaats iets verkeerd je wat dan meer yield wurg is dan het ooit, weet je, ooit verkocht had. Hoe het nice voor mij dat ik ken. Dan denk je van, ik destijds maar het zien van die mengpaneel gekocht, maar ja. Hey, goeiedag meneer, hallo. Mag ik ermee opraden net? Nee, ik kan niet meer. Wat zei je zo? Ik follow jou. Ja, oh, ja? Ja, ik Oh, zie leuk. alle jouw video. Ja, ik hè? vind dat leuk en jou lijkt als mijn goede vriend in Syrië. Ah, oké. Precies als jou. Ja, hè? Ja. Maar die doet dat hetzelfde in Syrië. Ja, ik kom uit Syrië. Oh, kom uit Syrië. Kun je het een Ja. beetje verstaan? Ik kan een beetje verstaan, maar kan niet zo goed praten. Helaas. Nee. Ja, en jouw programma? Ja. Jouw programma met mensen kan zoveel praten. Ja. Dus ik ben niet goede klant voor jou. Hey, goede klant, wat dan? Succes met iedereen, Oh, met ja, anderen. oké, best. Is goed. Ja, Hey, oké. Veel succes. fijne dag, hè? Hoi. Zo. Maar goeie, hè? Ga je ook vreden, meneer? Geweldig. Je wil hier even een belje? Ja. Maar dat is wel een hele oude, of niet? Is hij oud? Ja, Ja. is hij oud. Ja. Maar mooi. Ja, wel mooi, ja. Ja. En hij doet het ook lang waarschijnlijk, hè? Ja, dit is 16 jaar, hè? 16 jaar oud, die telefoon? Ja. Weet je, en die gebruikt hem nog steeds? Ja, hij doet goed. Ja, ik ben blij. Het is makkelijk voor mij.
Ja, snap ik. Ja, maar nooit behoefte gehad om een nieuwe telefoon te kopen. Ja, ik heb er wel. Ik heb een telefoon. Oh, even meer? Ja, kijk. Ik heb... Oh, Maar, ja. kijk, maar deze telefoon Ja. is goed voor mij voor de wakker. Als het voor de alarm. Daarom wil ik deze telefoon. Ah, voor de... Alarm voor wakker. Oh, alarm. Oh, zo is het Alarm. werken als wekker. Ja. Ja. Is makkelijk, maar andere telefoon is heel moeilijk. Oké. Voor maken alarm, maar die makkelijk. Ik werk ermee, hè? Ah, werk je bij dag mee, ja. Ja, Oh, wat doe je bij dag mee, ja? schoonmaken. Ah, oké. Bijna 10 jaar. Al 10 jaar al? Ja, Oké, dan mooi poos. Bevalt het goed? prima. Mooi. En wat maak je dan? Gewoon bureau? Zo, Nee, in de wc. Oh, wc, oké. Ja. Oké. Nou, kom je daar ook wel eens gekke dingen tegen? Nee. Oh, Nee. Kijk, aanmee de mensen gaan voor mij, hè? Ja. Omdat als ze zien dingen, ik geef voor receptie. oh. Ja, ik ben daar 10 jaar werken. Ja. Ik zie 3 telefoon. Oh. Gevonden, maar je terug voor de Ah, receptie. oké, in de wc's. Ja, dat zal wel, ja. Ja, trouwens, ik ga het mengpaneel verkocht aan een Tiroler trio. Begreep ik. Een Tiroler trio. Ik ben heel benieuwd. Ik ga daar in opzoeken. Dan zie ik het wel even snel. Ja, ik vind het ken, hè. Zeer vlekkeloos, ah jongen. De Febo, man, het Febo-busje steekt even toe op. Ah, goeie mevrouw. Oh, hoe is het met jou? Prima, maar meer Ja? goed. Ja. Wat geef je het mevrouw? Wat je vreeg je mij? Wat zeg je? Ik moet even lekker shoppen. Je ging even lekker shoppen? Ja, En wat ben je van plan om te kopen dan? ik moet hier even van plan even de markt toe te gaan. Ja. Even zo'n grote kerst in een pot te hellen. Kent ik? Wat voor pot? Zo'n pot, zo'n kaas in een pot. Oh ja. En dan kan nou jongens wat donker is dat wat gezellig. En dan heerlijk jongens lekker ervan genieten. En dan jalt ik het liefst weer wat warmte. Van het gevoel, dat Ja. het extra lekker en de gezelligheid is het niet. Ik maak het altijd een gezellig. Zo, dat is gewoon maar het pakketje. Nou, ik ben jij deze week ook alleen op een struin. Toen kwam ik Jiddel en je ziet een meneer met een bordje. Die ziet de bedelen om Jild. En nou, hier pakt ik hier weer een sigaartje onder roken. Hier pakt, ik zeg daarvoor al, dat er sigaartje uit het wasje pakt hier. Toen dacht ik van, ja, ik nog aan Jild jou ook dan Jild voor de opvang. Of jou ook dan Jild voor de sigaren die er onder roken is. Maar goed, die kan natuurlijk echt kriegen, hè? Dus ik denk van, ik zit hem even vreden. Ja, je vrede om zin, Choco? Ja, ik wil graag binnen sliepen, want het is best koud buiten. Ja, dat had ik ook wel vandaan inderdaad. Het is best wel koud, ja. Ja, wetgeld en al het rijnwetten, dat zit net op. Nee. Maar je had dus net een hoesting dan? Nee, ik sliep of buiten of in de nachtopvang. Ja, hoe kan dat dan? Want ja... Ja, ik ben uitgeschreven uit BPR. Ik ben stand met op papier, ik ben een spookburger. Ben je een spookburger? Ja, terwijl ik hier wel ben. Ja, je bent Ja. wel, ja. Nee, maar ik ben dus heel lang in het buitenland geweest en vanuit daar kom ik maar weer eens tussen. Dat zit net op. Nee, maar hoe bedoel je tussen qua... Qua gewoon de samenleving weer werk. De moest eerst een huis hebben voordat ze aan het werk is. Ja, Het is een visueel cirkeltje, zeg maar. ja. En om een ID-kaart te krijgen, dat zit ik net op. De gemeente werkt net zo goed. Maar ben je dan bezig met interscreen? Of ben je... Ik ben er lang bezig, maar bureaucratie duurt het allemaal weekend en weekend en weekend. De geld komt eraan. En tot die tijd kan je dan net... Nee, nachtopvang. Ja, daar vreeg ik dus december voor. Dat kost 4 euro de nacht. Ja, het is net zo. Ik vrees me niet eens, kijk, nou, ik doe aan je deel, dus zeg ik, je pakt een sigaar. Ik denk van, je nog aan wat deelt. Ja, dat betekent voor de sigaren of voor de nachtopvang, maar... Nee, die heb ik kregen. Oh, kriegen, ja? Ja. Oh. Ik denk, want nicotine, dat ken nooit een keer.
Nee, snap ik. Maar sliep je ook wel eens op steden dan, net? Ja, ik sliep nou al de oude rond 2 maanden sliep ik alweer op zitten. Maar weet dan? Bij Lauwert Kranten. Oké, bij jou de krant. Oh ja, daar had ik wel vaker zo. Daar heb ik een tentje staan, of daar stond een tentje. Ja. En die mensen ben fut, dus ik sliep daar, sliepzak. Het is te warm. Maar ja, als het echt hut rijdt, dan houdt de tent het ding uit. Is het voor jou een keuze dat je zelf heeft? Of is het maar echt pure noodzaak? Want het is noodzaak. Precies, ik kom gewoon er maar weer tussen om alles weer op te starten. Nou, we zijn hier samen hier in Vierden. En Wender, waar de nachtopvang van is net een beste plakje. Dat is beter, heel Eten Kamp is er niks bij. Ja, die poeder, hij wordt de staatsschild spelen. Ja, dat was de staatsschild, wat krijg ik met. En ik heb nog wat eten. Dus uiteindelijk, elke dag is weer een verrassing. Ja, en waar ben je nog bij gebaat dan? Dat meestal jou vooral yield of eten en woording? Eten, drinken, alles is welkom. Het leven is duur zat. En nou ja, als je niks krijgt, dan is een hapje eten of wat, dan is altijd welkom. Absoluut. Ja, snap dat zou je kunnen strekken een sigaartje en een uitdrinkje krijgen. Nou ja, dat ben ik al hartstikke blij van. Ja, snap ik, ja. Ja, we hebben meestal nog een blij bij wijze kennen. Ja, nou ja, op een gegeven moment toch de liefste dingen doen we het. Juist weer voorbij, hè? Zo cool, joh. Er komt wel lood van die dingen, hoor. Ik sta er niks van. Er komt wel geluid van die koffertjes af. Wij vinden het verschrikkelijk. Ja, vind je het verschrikkelijk? Ja. Maar goed, het is niet anders. Wij moeten van het hotel naar de parkeergarage. Dus ja, hoe kom je niet aan? Hè? En deze stenen helpen van mij ook niet echt mee. Die is echt tikke. Aankwamen, toen liepen wij de straatje hierachter met die hele kleine steentjes. Oh ja? En toen gingen die koffertjes allemaal zo op en neer, van het ene wieltje naar het andere wieltje. Dus dat was ook niet prettig lopen. Nee. Dus nou kennen we het een heel klein beetje, dus nou denken dat we zo goed lopen naar de parkeergarage. Nou, ik had er wel eens over gelezen in Amsterdam. Ergens heel veel mensen zich dood aan de rolkoffertjes terreur, zou ik maar zeggen. Dus ik zie het hier niet zo vaak. Ik vond het wel grappig dus zo van nou weet je, het is nou echt van ja, we moeten wel, we kunnen niet anders, hè, want we kunnen alleen maar daar parkeren. Dus we kunnen niet anders, maar dat zouden we het nooit doen. Ik snap ook niet zo goed waarom ze niet stillere wieltjes kunnen gewoon wat zachtere wieltjes, maar die slijten misschien te snel. Ja, dat zou kunnen. Ja, ik heb geen flauw idee. Nee. Aha, helemaal goeiedag. Ja, hoe is het? Ja, goed joh, met die. Ja, lekker. Ja, wat ben je dan? Ik zou net even naar het gemeentehuis toe. Oh, wat daar? Even mijn rijbewijs als vermist opgeven, want ik ben hem weer eens kwijt. Oh, weer eens zelfs? Ja. Dat komt vaker voor? Ja, dit is nou de 3e keer, dus nou mag het niet meer gebeuren. Hoe kan dat dan? Ja, we slordig zijn met mijn spullen, denk ik. Ja, inderdaad. We hebben geen portemonnee. Ik heb altijd ik heb een portemonnee bij me, maar daar zit hij niet in, zou ik je vertellen. Die is er uitgevallen weer. Ja, die is er weer uit. Dus, dat is maar geen goedkope hobby. Ik weet wat kost een nieuwe rijbewijs? 70 euro denk ik. 70 euro, hè? Dat is niks. Ja, dat is wel wat, maar dat is min, zeg maar. Ja, snap ik, ja. Als ik het in het Fries had kunnen doen, had ik het te graag gedaan. Ja, dan maakt het niks uit, jongen. Okay. Maar Hast nou dan voor de volgende keer misschien een beter iets? Dus denk ik, misschien derpers? Ja, gewoon in mijn... Ja, ik zou... Voor €100, ik zou zeggen voor €100, gewoon in iets investeren. Ja, in een kluisje of zoiets. Ja, ik denk dat dat maar een goed plan is. Even naar de sleutelspecialist vandaag. Ja, misschien een ketting om. Met mijn rijwijs altijd aan. Ja, zoiets zou denk ik dan een oplossing zijn. Ja, misschien weer de mensen die deze video sjoggen, die kunnen misschien even een reactie achterlaten. Ja, ik heet Frank. En ik kom uit 2002 en als je een rijbewijs hebt met Frank uit 2002... Dat kan ook wel, maar ik wil misschien ook mensen die hebben misschien wel een idee van hoe jij je rijbewijs niet meer kwijtraakt. Nou, dan moet je het even in de comments laten weten. Ja, dan kun je even checken van, dan kun je kijken of we het probleem voor jou op kunnen lossen. Dan zal ik daar even een als het al de 3e keer is, dat telt wel op natuurlijk. Het kost geld, het is irritant en en ook wel eens een keer, ja. Inderdaad, ja. Is goed. Ja, jongen, ja. Hey, tot ziens. Is goed, jongen, tot ziens. Hoi, succes. Goeie meneer. Ik ben even terug. Nou ja, dan maar we terug, hè? Wat zei je? Mooi, die hebben we aan de show met Ies. Oh. Met de Riepse Polder. Oh, oké, ja, dat is zo bekend. Ja, dat ben ik best, ja. Hebben we in praten toch? Ja.
Oh, ja, kijk, heel zijn er mee, maar... Nee, we snappen wel. Maar mijn dochter kon daar ook wel. Oh, oké. Ik weet niet meer precies van Hamburg of zo. Oh, dat zou kennen. Van Vitas, ken je dat? Ja, ken wel, ja. Waar is je dochter dan? Geertje. Geertje Nakken. Ben je meneer Nakken dan? Ik ben meneer Nakken, ja. Oh, je bent de heer Nakken. Nou, de heer en meneer, ja, zes. Die had regelmatig ook Geertje op het kantoor, ja. Oké, ja. Ik ben ook wel zien kan, hier. Ja, de prins, zeker, ja. Zeker. Nou, leuk. Heel gezellig, dat ken je wel maar voor. Ja. Nou, zat dan, dat deed je in je rennen. Ik denk... Ja, dat is best wel. Nou. Hoi. Friese vlaggen toch? Ja, klopt, ja. Ik ga eigenlijk in een vraag eigenlijk. Nou, vertel. Nou, ik zit bijna aan het einde van mijn vlog. Ik haal er nog even in neer dat hij iets zei van dat ze de video even liken willen en abonneren. Oh ja, toch maar. Dus ik dacht van, dan kun je het misschien wel even doen. Ja, tuurlijk. Ja? Nou, ik zou zeggen liken en abonneren, die Friese vlaggen. Hoeveel dan wij moeten bewijzen? Heerlijk. Echt lekker. Wat doet me meest afgoed.